Waar ik kom, word ik herkend. Goeie, Bo komt mijn plan praat, maar eerst het waarbrucht. Het is hoe het een hele koude dag. 10 graden, maar na de eerste wind vanuit de Siberië. Ja, Gansje, dat kan beter, maar ik vind dat het heel goed was van de eerste keer. Nou, dankjewel. Deze aflevering gaat over bekend of beroemd werden en hoe is dat? Ik ben hier bij de Sint-Thomas-scholen in Lauwert, dus een bekend vanker. De 10-jarige Nefertiti uit Leeuwarden is beroemd geworden als artiest. Niet in Nederland, maar in het Zuid-Amerikaanse land Colombia. Hallo, ik ben Nefertiti. Ik hou van zingen en dansen. Je hebt dus meegespeeld in een videoclip. Van welke artiest en hoe ben je daar zo bij gekomen? Dat is Kimani Flores. We gingen dus 42 kinderen uitnodigen en toen had hij mij uitgekozen. Het was spannend. Toen dacht ik, ja Nefertiti, dit kun je wel. Je hebt dit eerder gedaan, dit kun je wel. Cool. En toen kwam de videoclip en het nummer uit. Hoe is dat? Nou, ik dacht, dit liedje gaat een hit worden, want ik vond het zelf heel leuk. Heel mooi. Toen gingen kinderen meezingen en toen dacht ik, wauw. Ja, we willen alleen wel meer likes en volgers en views. Maar is dat wel echt leuk? Ik ben wel benieuwd hoe het is van iemand zoals Piet Paulusma. Ik ben Piet Paulusma. Ik doe waarberichten voor sociale media, online, Omroep Friesland, radio, televisie, kranten, landelijk van Max. Nou ja, ik ben een soort op televisie. Yes. En ben je ook vaak herkend? Ja, waar ik kom, word ik herkend. Dus altijd? Ja, altijd. Altijd wel in. Het zijn tankstations, het zijn weer altijd binnen wel mensen die me herkennen. Het lijkt in het werk wel haast alsof iedereen beroemd worden wil. Maar is dat wel handig? Is dat wel iets wat iedereen kent? Ja, nee, ik denk net dat iedereen dat kent. Maar dat komt natuurlijk door de social media, dat we mensen al bekend worden willen. We willen heel soort likes, we willen alles en nog wat. Maar net iedereen kent het, want dat iedereen het was, zo is iedereen bekend en dan ben je net meer bekend. Want dan is alles normaal. Dus hou er rekening mee dat het net voor iedereen mijn is. En dan moet je er net bij terug zitten gaan, dan moet je gewoon zeggen, nou dit slag het even net. Clear. We gaan lid, we gaan lid online. Is het wel altijd leuk om dan bekend te zijn? Ja. Ja, maar vind je dat wel leuk als iemand vrienden met je wil worden omdat je in een videoclip speelt? Nou, niet echt, want dan gebruiken ze me wel een beetje omdat ik populair ben. Nou, jullie zijn dus de vriendinnen van. Hoe is dat om een bekende vriendin te hebben? Ik vind het super leuk voor Nefertiti en het is ook wel heel speciaal dat ze ook gewoon beroemd is geworden. En ik hoop ook wel voor haar dat ze misschien nog ietsje bekender in Nederland gaat worden. Ik vind het ook wel leuker dat er nu minder aandacht op school wordt gegeven. Want dan kunnen ze zeg maar makkelijker of zo ergens zitten zonder dat heel veel mensen erbij komen. Oké, dus het was eerst nog iets erger, zeg maar. Nog Ja, meer? Oké. ja. En ik geef haar ook heel veel steun met de andere vriendinnen. En we vinden het ook superleuk dat ze beroemd is geworden. Cool. En zouden jullie ook wel in haar schoenen willen staan? Of dat niet? Nou, het lijkt me wel cool, alleen misschien is het ook wel een beetje zwaar. Bijvoorbeeld dat je echt gewoon best wel lang voor een videoclip moet staan. Dat dan wel een beetje moeilijk is en dat je leven dan een beetje wordt veranderd of zo. We gaan lid online, we gaan lid. We gaan lid online. We gaan lid. We gaan lid online. I don't wanna die for them to miss me. Yes, I see the things that they wishing on me. Nou Piet, waar staan we nou? In de waakkamer. Hier gebeurt alles. Je wilt alle informatie ophellen. Je wilt de waakkaarten maken voor de omroep, maar ik van Max. Je wilt alles doen om het verhaal te krijgen dat er de waarsverwachting op internet, op de sociale media, overal op komt. Dit is de waakkamer van de bekendste waarman van Nederland. Heb je nog wel privacy eigenlijk? Of
Ja, nou die privacy die heb ik wel. Ik heb wel privacy, maar net door al natuurlijk, want ze herkennen je, dus je moet er een beetje om denken als je ergens zitten. Moet je doggen. Ja. Maar voor het orenpad dan sta ik me er wel aardig terug in en ik heb er net zoveel moeite mee. Ik ben dus nou correct op visite geweest bij de Piet Paulusma. Heel erg vet. Hij vindt het wel heel leuk om bekend te wezen, maar hij zou ik dat het net voor iedereen passend is. Nou, dat denk ik dus ik. Dus zit ik naar dieren om bekend te wezen. Maar van nou is dit de video voor deze week. Vergeet net te liken, te abonneren, te reageren en dan zie ik je volgende keer weer. Doei!